Ja, goedemorgen. Webar alasman, goedemorgen. In een wonderbare naam van koning Jezus die de zon de maand in. Bijkans 10:15. Webar alasman op de win speed, de wins ovara idee. De keer rustig, de keer big up. Ik heb besloten vandaag een live te gaan. In de ochtenduren, want ik ga straks naar de stand gaan en mijn zin bij bel te goed wel. Maar mijn internet also, dus dat mijn gebruik direct. Eenmaal met dat also, was ik wel stand. Sami wan taki of sami konf taki. Nadat die VAP regeer, hebben een boom die aantal NDP'er in corona te Edmund Bego live. Het was wel goed voor hun. Die ex-DC Michael Winter, ben de DC en ben de boel voor believer kritiek te pabeleid van man. Het was wel goed voor de NDP'ers. In corona, sambe vindt in beleid no ben boom. En ben boel terecht van Bego live na corona kobi. Maar die Bego live no jo egi partij dis dong, dan no boom, dan een vijandschap, dan een trobi, dan een aangifte. Omdat u mag tak niks. Maar die abego over VAP. Onder leiding voor ex-DC Michael Winter. Dat u mag tak wel een heleboel. U mag tak wel. A kostu schreef dat u schroten. U in de gevangenis ja. Maar let wel. Als een tikje zijn. Dan kan ik voeren. En dan kan het wel ook toe. Ja, goedemorgen Winston Wilson. Goedemorgen meneer Coupijn. VBN. Van Vita Kibig op. Dus afouchi van het systeem in Roko. Dat daar ben de VAP, dat we mag regeren, de NDP bejuichen. Maar nu die na beleidvoeding, zijn de klakkeloos en roekeloos, dat horen we voor mag tak niks. Winston Baldwin alias Monimang, kom bedreig me is de naam stand. Kom bedreig me dat pe. Mi taya mam nega skoutu. Mi ready ga war na nga, maar want mijn brada na DC, Erik Baldwin na DC heeft corona. Dus Monimang alias Winston Baldwin, kom bedreig mi na stand is de. Temi wa hele boel. Wins de gimi wa losani. Wel mi ready ga man. Dadelijk mo da stand baka, da me ka kome kwa rondo baka. In de buurt per mijn serie. Dat is koud toe orei contact me, maar kapen ma pam pour Erik Kole et de pour een ki. Ai. Van hieruit, van hier of een mek akon, die de dadelijk bij kan 12 uur met elkaar rijden dape, kom bedreig me baka da mo sore samo danga ma pam patak me kapan hier ma pam bron van Spanje. Mi no go dak aangifte hè, maar no vriendschap no go doen. Maar if in een gangster dat me kon dadelijk contrai dat pe bakalik fako is te kon circuleren. Dat me karing kon daarmee kon afentak me opawa gidoro aan sa samoteki if nou maar pampa aka of val of samboteki of een brownie. Mek akon doing. Kan me engo gonak aangifte gimi want me no bedreig je na enko bedreig me. Dus deze mensen, deze mannen, wie soort beleid NDP vooruit in corona om tapu bek om de rustig gewoon. Nu een actie van hieruit aan mevrouw Jenny Simons als president. President van een vrouw. Want boem voor nu is dat wel een kabak bij Nederlands to the life. Ze is zo'n vrouw nou president. Een man nou president. Nu een actie president mevrouw Simons. Mevrouw Gelen Simons. If corona no kismoni voor ben 25 november. If corona trouwens, uno de afhankelijk, uno nog steeds onafhankelijk. Want alles van corona is regio West Nikeri. Alles van corona is regio West Nikeri. We zijn gedetaliseerd een aantal jaren ba. Maar toch bepaalt Nikeri nog steeds voor corona. Dus wij zijn nog steeds afhankelijk. Kan je daarmee kunnen kismoni, want men beweert dat corona kismoni. Maar look hoe alle den district van de man ben doen aan stadsvervrijing. Corona uwang. 25 jaar, ik had de dossen die in corona. Je denkt dat ik naar oorlog ben voor Afghanistan. Pesmano de Sesevi.
Zo was corona 25 november laatst, jongsgeleden. Zo corona ben de. De me horen aan feest 24, maar te verjaren, dat een paar deze je verjaren, je hoort feest. In een horen aan verjaren feestie. Is onmogelijk. Maar ja, dan moeten wij ook niks zeggen. Teotaki, dat adjeseki op ons maai. Teotaki, adjesuna, herriskopper. Teotaki na juna probleem. Maar let wel. Let wel. Het gaat niet makkelijk voor jullie zijn. Unusa het draai een beleid nodig in corona namens NDP. U maakt sabi, u kan stel op, u kan ready. Want dit is na het begin. Daar ben ik over VAP, dat we mag regeren, wie samen wanneer zou mag doen. Maar daar ben ik over NDP, dan tapu bek, dan moest de lukken. Over mijn dead body. Winston Baldwin neem ik een mistake. Na mi chara man geen politiek. Via Palu. Ami chara geen politiek. Want anoman tak niet eens. Anoman tak Nederlands. Anoman tak nee. We zie Johan schrift voor lezen. Anoman lezen. Volgens mij in een schrift van ons hebben schreven. Dat je ook tak je kon bedreigen me. Omdat dat je brada DC. Omdat dat je brada DC. We daar ben de Michael Winter, de ube mag toch, maar omdat hij je brada, dan mag dat niks, wie zei je fout of niet? Hey, die man, je zoekt een probleem zijn, no man, chaya mi man. Abong. Mo schrijf van twee letters in Nederlands, geef je lezen, maar look even je Maleisian. Ai, maar look even je Maleisian. Mo schrijf een gedicht, giet op een papier in Nederlands, maar look even je Maleisian. Die je compleet een bluff van man, die verstaan kree en helder. Die sap voeren moro you. En je geen politiek. Je geen politiek. Toch op een baka, ik tegen me gewoon dat ik misbruik me want sa you fini mi no fini. Inderdaad toch. Boy liep man aan Russia, dan ik me taxaneren, poti voor olifant tro amira ja remi man. Want dat je lul is dynamisch stand-up here. Dat je lul bedreigt me bij. Mi no go do aangifte, mi no go nooit. Want suma yo. You know wat ontigo yabi. Ja to, ja wan pot daarom, ja wat ontigo. Maar is dat samabi? No kom bedreigt me here mi man. No kom bedreigt me wat oru sarif handeli afjere. Wat oru yara sarif handeli afjere. Srape ma papa ala tusi yere. Sarif handeli afjere. Kadina te fla ma patron ja ontigo sa yabi yere. Abem de wan traman, dat bonak aangifte gi, de bola si pot daarom, de bola sa ontigon fi. Maar het me red veel nee doen, no gangster ja, no doing. Kon doen bakatide, dat mo sorry. Kontide dadelijk stand dat kape me serie, dat yoshi. Want dat lul gewoon. Je zoekt wat aan die no mancha. Want die was straf sa hedi kade yo creëren. You know sabino. Abong. Zo'n model de, zolang NDP kan aan de macht, dat bepaalde systeem te amegobung, dat je reageert, dat bijna ineens je een verrader, bijna ineens sa je doet. Nee, dat ben ik voor VAP. Allemaal ben de instok van weer regering. Heer die me de live, heer die is mij bel, me ga live. Dat nu de NDP's doen, dat heb ik go scheef, en ik go recht, ik go scheef, dan moeten we niks zeggen. Taorum voor Gova Gago. We stem pour VAP en bedoel NDP konst doen voor Abe Morobong. Dat me kon stem pour VAP. No so ben kalip VAP toch. Dat doe stem pour VAP voor Agomorobong na ngasra na NDP kon. Dat jeslik na semi kawan godoro. Maar VAP ting ube taki. NDP ting unemak taki. 25 februari, next no ben die in corona, next. No een stadsverfraaiing, den tek de lantimang, kriwalo presi, voorbereidingen, dat die door next no do. Next en aantal niks no do. 24 aben de wan zonde, wan dansi bende, tot daar aan toe. Maar at deze revie, 25, de man tek de oudjes, voetenhuis, gos doa afjuranga den borwansani, tot daar aan toe.
In de middaguren, in de vooravond, corona liggen we alles met Wageningen go chillen. Wageningen bij Ablibi Moro, corona op 25 november. Dat schreef Unomag Taki. Ja, dat zijn we ondankbaar, want de Mahorf is 24. We 24 naar 24, 25 naar 25. Ja, corona no kismoni. Oh, corona no kismoni, maar voor alle toch pres kismoni. Fa. En corona voelen NDP, fa. Te tak desansi, dat is mon nemi kwale. Smo fin tak dis en dati. Maar toen no tak is manen sabi. Toen no taki, grondtap ne sab seipsa. De horu bek unetaki. Dat 2028, dat zijn vast coronitang onder de niveau NDP ja sa wini. Zo stem gia. Na zijn poepen, maar na trafree lonting. Daar ben de via P. Bouwen een heleboel leg uit voor XDC Michael Winter. Hoe ben leg uit wat sani? No dina uno. Dat zwijgen, stilzwijgen, moest doen. Waar no red fel, en no me. Want unube bel me egim informatie over alles aan zijn bibsa. Na unube bel me te me golai samim taki. Unu NDP area. Dat u na day, dat unu no mag tak no one. Unu begin fout na sanden san sa we do. Weet jullie nog? Een aantal van jullie die nu RR zijn en DR. En nu ben kon klagen. Van Michael Winter, van Enzo. No, look wat we doen. NVP, hoe erg moraman, hoe egisma, we behandelen onheus. Mevrouw Tolit, Samantha, mijn nichtje, je poer desma af de post, omdat je aan desma masra, of omdat je aan desma in het verleden bouwen trobi. You know een Satan. Ja, ze is NDP'er. Ja, ze is NPS'er. Na coronisme le kusrefi. Guinness man behandelen zijn boom. Want die Michael Winter mens doen. U schreef bij klagen. Over de Semsani. En doe kon de Semsan weer doen baka. Dezelfde nonsens weer doen. En hoe erg moraal man. Hij had een andere werkstijl. En libi gewoon dat people's man ne bemoeien aan systeem. Unu doe ko upurusma tek de ruimte of de pedes dompe de beroko, mek den de gewoon naar straat waka. Dat zou een colleg me uit. Usagaden kel dadelijk takina smart en laster. Want na bigi kafunu toch. Misroto gi smart en laster. Misroto gi bedreiging. Maar no kis misroto morgi smart en laster. Na vreemdes uiting. Inspecteur Beler mitaki, respecteer go live, no kaarde man ne persoonlijk, mim kaarde man in tasot ning. Mitak inspect, maar if de me do asani, en de man sap pakatru, dat soort trane mim kari. If you na deze, min af kari ning, na you na deze, na you poor desma, voor de post. Want janga desma trobi, of janga desma masara trobi. Kom. De va zo begin ba, zo hard dragen hoe dik ba, tegen unu egisma. Dan sawansi 2030, if gado horwa Libi, fakoroni o de onderleden voor unu partij. Unu model. Dus deze mensen, die allemaal beklagen. Ik kan kaarten en gewoon ja, zo tapa abukunu. Allemaal beklagen. Of als we gaan kobi, als we gaan resvel, als we liever op boskopo, hoe ontevredenheid. Tirena de dat unu beurt nou. Hoe erg moet racistisch aan ben daar visie. Nee, anders gaan we naar binnen. Daarom meki, mira diga warrior hè. Ekte mira diging.
Libi sama nabong. De nabong. Libi sama nabong. Misrefa waf de ma misap sabong. U takru no ka. U hadraken. We pay ogranga ogri. De kum no sabu no? U de kum no sabu. Pia pipi na unoka. Sawanga de me feti. U kowina strei. U egisma. Dan no u egisma we tai e drai pa angap chimoni. Takuru maniri wabi. Omdat we frigit wansani. Tak balk in unu aiweshi. Ma splinter fu unu. Samoro erg uneshi. Dat uneshi toch? Dat uneshi. A balk in unu ai weshi. Ma splinter fu srefi uneshi. Unegenisma. Wat misgunner. Jullie zijn misgunner. Ai. Ai. Jullie zijn misgunner. Jullie zijn haters. En jullie zijn ook hypocrieten. Na red van Lube kom. Tigo life, taxo. Tigo life, taxo. Zolang we de life, we stoppen aan me. We geven info. Sambe go verkeerd volgens uno inating. No na uno juru no. Uno mag tak niks. U hogri moro Hitler aan Satan. Mi ap kanai nummer. Ma nepte nummer. Mi lai afkati nummer. Mi ap jurist nummer. Mi abalosot nummer voor ma ami. Te met reisten, alles soort me stop aan me. Zo denk je, we moeten kwa lopen naar ami. Dat we vergeten nu kabaka ede. Nu dem kan bel kan hij vrij. Ik kan bel me van nepte vrij, zolang hij bij me niet pai. Jullie zijn slechte mensen. Het was al bewezen. Nou, ook is het makti. We pour den klauw voor elkaar door de nangaro komoro erg. Ik had iets anders verwacht van NDP en Coroni. En Simons, Samiwan begint tegen president hè? Abo stuur voor NDP en Coroni. Redvel et me no angry. Me no angry den sesrevi. Me no angry den. De roken nga naam en toenaam. Uno san feta fetigi NDP. Next uno kisi voor o NDP Coroni. No waardere next. Ja toch? Disma be musgo di korer. Den pot den srefi. De nepotisme sa roko tranga ja partij. Ekte toe. Wat ja bisma Coroni sa roko ekte ja partij. Den vet pot den srefi. Maar in steva campagne. De ne ben def shi. Want de ben vrede via pi. De ben vrede DC Michael Winter. Dat nu de wan complete bas boven baski uno. Uno san sroto. Uno san broedule na ons sweti long. Dat me katro aan ma pampa oorlog heeft tro oorlog ja. Hey, ik ga je naar binnen brengen hoor. Mina was zelfmoordcommando jare. Uno chosan kami. Was trafoso. En was aan die vrede. Toen dat pone creë begi mama no. Waar road boy waar gangster. En ik heb het waar vleet. Ik heb het waar bomma. Ik heb het waar haven. Ik heb het waar de moro gangster trafoso selhuis voor Saranang. We oefen liever alle pres waar boeman. Alle pres waar boemannetjes. Dus we nog staat nog een creë waar een systeem. Nou je ook creë. Die daar haven of die daar bomma. Nieuwe inrichting. Nou je ook creë. Die daar vleet. Bij de man wippie mars. Ik weet het manja. Ik weet het. Dus ben je een korte live. Wambosko po duidelijk. NDP Coroni. Unaf mek nog een keer fout. Unaf mek nog een keer move. U kan stay tuned. U kon voor roko do se sani. U no kon ondermenisma. U no kon purusma voor pedebende pot de broederus of klakelus. U no kon plele kwa baas.
Want baas de moro baas. Baas boven baas de. En let wel. Ik kan jou oorlog ook toe. Dat sabi, mi baro.